Waarschijnlijk denken jou, waarom moeten deze mensen zo leidje? Maar leidje is juist de bedoeling tijdens lachyoga. Normaal als wij leidje, dan leidje we omdat we iets leuk vinden, we vinden iets grappig. Maar met lachyoga dan gaan we dus bewust leidjen zonder reden. Dus we laten de lach net aanhangen onder toeval. Dus we doen lachoefeningen en ademhalingsoefeningen dus, op een speelse manier. De 3 lachyoga-sessies in de Waadwend in Dokkum ben regelen door Ik Ben Wil, een stichting die lokaal aandacht vraagt voor dementie. En dat doen ze vanzelfs net zonder reden. Het leuke is dat we het hier willen starten met een lach. En waarom doen we dat eigenlijk? Omdat van een pruttenmeisje in januari wel een rare maand is. Heel de feestdagen. Dus we willen eigenlijk zeggen van hoe kunnen we zo positief mogelijk starten voor alle mensen hier in de omjouwing. En dat doen we dan met een lach. Peter van der Meij, die de sessies sponsort, zal zelfs ook meedoen onder lachyoga. Ik dacht dan ook ik mij, natuurlijk, mag erbij werden. Ja, want wat stel je er precies van voor om misschien al in eerste instantie blijkbaar nep te leiden? Dat komt wel op deel, maar ik denk dat het heel ongemakkelijk wordt, maar we zullen het zien. Ik leid je nu al, dat scheelt. Wij zijn het gewoon net wend om zonder reden te leiden, zomaar om niks. En dat viel inderdaad een beetje gek. Maar als mensen één keer dat wat te pakken hebben en eigenlijk is het de bedoeling dat we een beetje uit de holle wei gaan en zakje gaan in het lichaam. En dat door we terug bewegen en die oefeningen, dan gaat het eigenlijk een beetje automatisch. En dan je gewoon heel lekker voelen. Want lachyoga had verschillende zoensvoordelen. Het vermindert namelijk stress en het menselijk brein maakt het geen onderscheid tussen echt leidzen of nep leidzen, waar terug de gelukshormonen ommaken worden. Daarnaast had leidzen nog een oorgroot voordeel. Lachen is een universele taal. Het maakt het niks uit wat voor afkomst het heeft of wat voor functie. Als het samen met elkaar is leidje, dan ben je vrienden van elkaar. En het had een enorme verbindende factor. En dat is het allermooiste van het lachyoga.